Boeren krijgen pien in de buik van de lege molkprijs, maar is stront eigenlijk net een volle grutte probleem. Ik praat daarover met dong-expert Wiebren van Stralen. En van stront naar spek, want het lekkerste spek van Nederland, dat we het maken in Anjem. Allereerst, dat vindt Rijtse Spanninga. Dat zijn de twee thema's Joen in Bient. Een namen die je trouwens ook heel oorsbroeken kennen, als een reportage daardoor. Maar eerst het vlechtelingenprobleem, dat dus heel iets meer in de besnijing hoort. Okay, this is the fourth boat of the morning. Okay, you're welcome. Thank you very much. You're doing a great job. Yeah, you're doing a fantastic job. Okay, bye. Ja, Anke Marije Piebinga van Akkerum. Do gist naar je wieken, ja, naar het Griekse eiland, naar het Griekse eiland Lesbos, om daar te helpen. Ja. En deze beelden, die we niet correct zeggen, ja, die hebben we eigenlijk de tasset om daar naartoe te gaan. Ja, die beelden die kwamen steeds meer binnen bij mij via de sociale media. De verhalen kwamen steeds meer binnen via de sociale media. En ik dacht, ik moet wat doen. Dit kind zo niet. Ja, want deze beelden zijn van cameraman Erik Kempsen. Ja, die man die went er te met zijn vrouw. En die coördineerde eigenlijk van een groot deel de hele onkomst van de boten daar op Lesbos. En waarom, want dus zegt die beelden. En wat had hij er dan echt aan zet om te zeggen van ja, en nou wil ik er gewoon heen om te helpen? De druppel. Het wie de druppel? Nee, de druppel. Ja, wat wie de druppel? De druppel was een verhaal van een mevrouw die daar ik een verschrikkelijk soort dood aan vlechtelingenwerk. En die went daar ik. En die vertelde een verhaal over een famke wat langs het strand roen. En die was bezig alleen nog maar 16 jaar in het wetter te gooien. En die was oorsprutsen door een man. En die man die zei, ook is net alles redden. En het famke pakte 16 jaar op en die zei, die gooit hem in het wetter. En die zei, tje, ik heb erin redden en dat is genoeg. En dat weer voor mij de druppel. Ja. Want er komen vanzelfs heel iets meer initiatieven van mensen die graag helpen willen. Ja. Komt denk ik echt terug de foto die het Vlien Wieke gepubliceerd is. De foto die het heel bekend is hoe de hele wereld. Had je het eigenlijk wel eens overwagen, heren, om te helpen? Nou, begin dan maar even. Nou ja, ik denk dat voor iedereen geldt dat die beelden binnenkomen. En staan de gedachten van zo'n beeld en dan zullen deze mensen voor in de oorsteen zo staan zeggen van nou, lid en oor dat maar regelen. Dan denk ik dat inderdaad net waar is. Dan zou ik zeggen van nou, dan moeten we toch wat op vinden. Ja. Dan moeten we toch helpen kennen. Ja. Ja. Ja, als ik over mezelf praat, ja, je denkt al gauw om werk en je hebt de band en niemand aan de squallen en hoe doe je dat al een jaar. En dan is de zaak vanzelf. We hebben gewoon onze verantwoording in te nemen. Nou, ik is een weekend. Ik denk, dat is er niet jaar hierheen, maar dat is er een weekend heen. Nee, dat is geen gezin net zo. Nee, dat snap ik. Maar ja, daar ben ik mee. Ik zeg altijd maar, ik wil heel graag wat doen. Ben ik altijd mensen die heel verdienen maken om ervoor te zorgen dat we daar wat aan het doen kunnen. Ja. En als ze dan bij die aanklopje, als er wat komen moet, dan moet je dit doen. Ja. En ik denk dat er een heel soort, een soort acties voor tv. En let we het nou maar even in het verleden. Nederlanders zijn gewoon gul, hè, in het jaan. Ja. Ergens van. Dus ik bedoel, ik denk dat het lid wil van mensen die de verantwoording nemen. En dat stoot er heen chapeau en applaus. En het was misschien helemaal niet jaren, maar dat vinden we wel. Want we kennen er al net heen. Maar het is fijn dat zij het worden. Nou, dan ben ik mensen die kennen het net. Dus ik wil heel gericht daar hulp bieden. Ik ken maar mijn achtergrond als crèmeverzorgende en Marianne maar haar achtergrond als verpleegkundige. Ja, maar dat is een medische achtergrond. Wat budgetten. Ja, want je laat je van alles. Dat is mijn vriendin. Ja, okay. En mijn man die gaat, als ik weer omkom, dan ben we nog een week thuis en dan gaat hij naar Kos. Okay. Ja, dan gaat hij helpen op het Oreneiland dan Kos. Ja. Maar dan is dus zit in de krimpsvaardig en dan laat ik van alles op tafel. Want wat kist ook? Wat is babypoeier? Dit is alleen nog babypoeier. Ja. Wat kist ook dit van? Op vakgebied ken ik proberen om te zien of wij de borstvoeding bij die vrouw die we wat op gang krijgen. Die borstvoeding rent weer om. Toch privacyomstandigheden, toch stress. Ja. Maar ze binnen nog net, hè, ze Lesbos binnen, die ben met wel eten. Ja. En dan is het soort mooi wees dat we mooi snel een sjen kunnen, dat we die borstvoeding op gang houden kunnen. Ja. En die melkpoeier, wat je nou zo op tafel loopt, dat sturen de meesten echt naar de taal, omdat ze weten dus dat sto daarheen is? Ja, die sturen het naar mijn taal. Ik bestel het zelf. Ik heb ook wel wat wegen betocht waarop ik wat extra krijgen kan. Hoe dan? Vertel eens. Ja, dat ken ik. Maar er ben wel wegen voor om dat te doen. Ja. Beetje sneaky zo? Beetje sneaky, ja. Ja? Ja. Vertel eens dan. Ik is er net in de stelling mooi hebben. Nee. Ik heb natuurlijk wel collega's om ons kunnen. En iedereen in de zwaar die kan die dingen bestellen. En dat gaat dan per 12 waskes.
Ja. Dus dat En mensen dat wel als mensen daar voor die bestellen, Ja. gewoon wat extra dwarsjes. Ja, wat en extra. jou ze dat ontdij. Ja. En dan kiest dat Ja. bij Jan onder vluchtelingen Ja. op dus les. dat- Want het is een kwestie van u delen daar. U delen. Hè, dus just ik. En dit moet onlange maar wetter, want dat is natuurlijk ook belangrijk. Dat wetter moet ik skiën weer. Ja, flessenwetter. Flessenwetter, oké. Ja. Hey, wat je leest zelfs de verhalen van de toers en de vluchtelingen die er dan omkomen, hè, oer de zee, mijn bootjes. Hast je enig idee wat die daar te wachten zit? Ik denk een heel soort ellende. Dat is wat ik denk. En ben je daarop kleer? Nou, nee, dat denk ik. Ik denk dat je daar nooit op kleer bent. Nee, dat denk ik niet. Ik denk dat het warm is wat in hart inhoudt. Ja. Ik denk dat het het allerbelangrijkste is. Nee, want dit zijn beelden van op Lesbos. Ja, van het vluchtelingenkamp Karatepe. Ja. Ja. Maar het is, Daar gaan de mensen heen, uiteindelijk. maar het is hier en al ellende. Ik Het bedoel, is, ja. hoe kies je daarop op kleer maken? Nou, dat kind dus net dat- zoals... Volgens mij kan dat net. Nee. De kist, door dit soort beelden te zien, kist er wel bedenken van hoe het er ongeveer is. Toch verhalen te lezen van andere vrijwilligers die de West hebben, wel georganiseerd, want dan moesten net zelf heen gaan. Kist er wel een beetje een beeld krijgen van hoe het zit. Ja. Het speelt al heel lang, hè, dit Heel verhaal. lang, Het verhaal. En wat mij nou wel wat verbaast, en misschien een beetje hypocriet is, dat nou de hele wereld in één keer zei van, nou komen we in actie. Nou, die foto, bedoel je? Ja, Daarvoor dat drilden er ook al een peer toe. ja, daarom. Ja. Dus dat vind ik dan wel een beetje, ja... En dan ben ik, de Hoe blij dat andere nou kant gebeurt, van het hè, verhaal is, misschien zei ze ook wel, ja, het ben ik wel een beetje gelokzoekers, hè? Eigenlijk die nou deze kant op komen. Hoe zou je hem dat zien? Nou, die zal er echt bij zitten. Maar ja, ik bedoel, het stiert net op een voorholen. Maar die mensen die dus dan die hele reis ondernemen, als dat juist, dan komt alle keer bij u binnen. Dan denk ik bij mezelf, ja, dat kan net voor niks zijn. Ik bedoel, dat doe je net samen. Ik denk net dat mensen, hoe ze het zelf, wanneer best in staat om alles achter te letten en samen ergens in te gaan. En West helemaal net wie het Westerland komt. Als die Ja. overleeft. En daar kan je- ben daar ik kan je net makkelijk goed intelligente denken. mensen bij, hè jongens? Daar ben ik Komt mensen er bij een die... heel soort kennis binnen. Ja, heel Een heel veel soort kennis. kennis Dan ben ik komt in meestal niet Syrië, ik bedoel in een zeer ontwikkeld land. Ja. Ja. Wat er al gewaai komt. Nou, ik heb maar één ding zeggen, Anke-Marij. Ik wilde een heel soort super. succeswensje naar je week op die reis naar Lesbos. Dank voor die verhaal. Toezenen, Europese boeren vieren het actie in Brussel, maar als doel een betere prijs voor haar producten. Maar is dong en vooral de uitstoot van fosfaten is net een volle grutter probleem. Aan zijn meer der oer. Wiebren, bist nou eigenlijk een spekliefhebber? Ja, Ja, elke morgen. elke morgen. Ja. Ben je met mijn ooi? Ja, ik nog, ja. Ja, maar Ja, dit is spek waar. en ooi. Ja, absoluut. Elke dag, echt Ja, hier? maar ik kan wel eens wat oors worden met oorspek dan. Dat ik dit, Ja, nee, want het lekkerste spek, dat wist je toch misschien net, van Friesland, misschien wel van Nederland, misschien wel van de Vrood. Dat heeft toch daar in de hand? Heb ik in de hand. En ik moet even iets bijzetten, we kunnen eerst naar de reprocent. Maar... Nou, vertel het eventjes. Nou, het is zo, we hebben een wedstrijd uitgeschreven in door we elk jaar van Friesland Culinair. En die zei van oké, we doen elk jaar gewoon een Fries product. En alle slachters konden inschroeven. Dus ik bedoel, maar er zijn een heel soort goede spekmakers in Friesland. Hè. Alleen deze sprongen er gewoon uit. Ja, want Anke Marije doet toch van het beste spek komt uit Akkerum. Ja, daar komt ik heel Komt goed in mijn eigen dorp, toch? Ja. Maar dat is wat een grote absoluut. teleurstelling op deze man. Je klikt om weer te verwerken. Ja. Het komt dus uit Anje. En nou ja, dat is zo. En ik bedoel, ja, bepalen wij dat? Nee, deze man heeft fantastische kwaliteit. En dat is Menno Hoekstra uit Arnhem. Maar er ben ik, dat zeg ik heel eerlijk, hele goede oren spekmakers hier in Friesland. Onder andere hij uit Akkerum. Ja. Maar door heeft Vreed, heeft de West Ja. in Arnhem. ben Op er ziek eens. eigenlijk nou het geheim. Geheim. Waarom? Begint bij de barig. dat lijkt me wel, ja. Ja. Toch? Ja, Zullen we even begint zien bij de dan? barig. Zullen we even zullen zien? We weten het al een keer. De simmer is voorbij. En daarom denk ik om een spek. En het beste spek komt uit Arnhem. Hoi. Menno. Ja. Du bent een ambachtelijke slachter. Ja. Wat gaat dat precies in? Ja, wij slachten zelf. Wij weten wat we verkeerd. Wij benen het vlees zelf uit. Wij maken de lekkere vleeswaren van, volgens ons eigen recept. En hier hebben we het spek. Daar gaan we het spek. Vertel. Hoe je dit? Dit is een buk. Een buk van de baren. Dit stuk? Ja. Oké. Ja. Ja? Ja. En die buk die gaan wij uitbenen. Ja? Bonkje, de ribjes zitten erin. Die Oh, die benen we maken we uit. eruit? Ja. Dan snijden we die buk, die kantje wij mooi. Ja. We doen de touwtjes erop. En dan gaat het in Dit is het zwoord. Dat is het zwoord, ja. opzet moet. Ja. En dan?
Dan gaat het in een pikkelbak. In de pikkelbak. Dit is pikkelbak? Dat is de pikkelbak. Ja. Hier gaat de ribben zitten. Ah, hier. Ja. Nou. Daar gaan we uitbeend. En hier loopt het dus 2 weken in. Dus er water bij je Nee, alleen maar zout? nee, alleen zout. Dus dit is gewoon al het vocht wat uit dat vlees komt? Ja. En dan gooit de grauwe steken eruit. Ja. Zit er weer mooie baconsteken van de weg. Je kon gewoon boppen erin, hoor. Ja, zeker. Die bak, jongen, die loopt vol, dit is de baconsteken? Ja, dit is de baconsteken. Die hele baardig leidt erin. Ja, zeker. Ja, maar ze zien. Ja. Dit is visje naar vlees. Ja. Nou, als het hier uitkomt, wat gebeurt er dan? Aanspelen. Ja? Rikje en droegje. Rikje En droegje. en droegje. Ja. Hier is de rekkerij. Hier. Hier hing het Oh, de goeie. Jongen, fantastisch. Ja. Nou, dat rekent wel. Jazeker. Hoe lang? Nou, dat is een beetje het geheim van de smid natuurlijk. Maar het is net te volle vrede. Met een volle vereniging? Ik moet alle gaan weten. Jongen. Hè. Geweldig, jongen. Rijden. Hey, hartelijk bedankt. Alsjeblieft. Hey, Arjen, ik zal het je proeven weten. Speciaal voor mij. Nou ben ik benijd, Rijtse. Nou ben ik benijd. Hoe denk ik net bij? Een soort jering eten. Ja. Maar er zit een heel soort vet onder dit spek. Dus, Maar het echte geheim moet je net verklappen, hè? Nee, ze hebben jouw generaties. Het is voor jouw generaties Hoekstra. En toch elke keer dat we op troll gaan. En één ding, het begint bij de baardig. Hij slacht het zelf. Maar het ben vaklui. En ik bedoel, hij heeft nou 2 keer de wedstrijd van het beste spek van Friesland uitgenomen. Ik een keer in een size verlien van mijn Friesland culinair. En toen hebben ze het ik won. Dus ja, het is ik maar toevallig. Rijtse, jongen, hoort u net langer in spanning? Wat hebben we hier? Nou, toen heb ik gedacht van, wat doen we daar nou maar? Nou ga ik hier een salade van grauwejetten, maar het spek van Menno erin. Mooi prio, hè? Ja, natuurlijk. Er zit spekjes in. Natuurlijk zit spek erin, want dat jet erbij. Er zit augurkjes in. Er zit een crème van piccalilli op. Een siepeltje. En een beetje een salade vooral. En een glaasje wien erbij. Helemaal lekker. En dan heb ik nog even... Super. Hoe vind je hem dit, jongens? Nou, heerlijk, hè? Hartstikke lekker, ja. Zit het nou ook bij de menukaart? Want er is toch een soort exquise restaurant. Dan kun je dan wel gewoon spek serveren. Dat is wat ordinair. Nee. Spek is gewoon wat dat betreft een fantastisch product om te doen. Zeker. Oh, ja? En ik moet nog even wat terugzetten, want ik ga een keer een uitsturing van Omroep Friesland zijn. Dat spek wat je uitbakken en wat je op breden, dat groen je, dat in het staat dat je het smoort. Maar het is echt heel erg lekker. Dat zakje is het ik eten. En nog eventjes ziet. Nou komt de spektijd weer aan. Ja, maar dus, bij spek denk ik echt onder winter. Ja, dat komt nou weer aan. En het blijkt ik dus, dat heb ik maar vregen. En zei ik van ja, de simmer, dan heb ik gewoon minder. Dan laat die bak net helemaal vol. En nou maakt er echt, die bak laat helemaal vol. Er wordt een heel soort verkocht. Ja, en het is bloed toch een seizoensproduct, hè? Ja, het is echt heel erg lekker, Royce. Het is heerlijk, is er een slaai, hè? Wij kunnen even lekker eten. Want je zag nou naar het programma Bient, dat wist je vanzelfs. Maar de naam Bient wordt echt roenom in uw provincie broekt. Zij is het onder oren de bedrijfsnaam van 2 vrouwen uit Boetenpost. En zij werkt je onder talentontwikkeling van jongeren. Bient. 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 Bient! Het eerste idee om Bient te beginnen is ontstaan uit een soort gezamenlijke frustratie, denk ik, van Roze en mij. Dat we beide werkzaam zijn in een bedrijf waar we onze talenten net in kwijt kunnen. Stel dat we jongeren jeder mij helpen kunnen, dat we ze jeder aansporen kunnen om na te denken over hun talenten en daarmee aan de slag te gaan. Ja, dan kiest volle bewuste keuzes wijntje voor een opleiding. Ik kiest volle meer in die talent gaan werken. En daar hebben we eigenlijk sessies, workshops voor bedacht en ontwikkeld om met hun die zoektocht aan te gaan. Nou, een paar maanden brainstormd over een goede naam. En op een gegeven moment kwamen we daaruit bij Beat. En dat weer dan een aankwatting voor Be Your Talent. En ik weet nog wel dat ik die nacht in eens wekker was en echt volgens mij letterlijk oranje shit van volgens mij moet het Bient worden. Be Your Natural Talent. Want dat is echt wat we belangrijk vinden, dat mensen hun natuurtalenten ontdekken.
ik steeds vragen van, wat betekent bient nou dan? Ja, ja, want het is een Fries woord voor verbinding. Ja, oh. Het is echt mooi dat het inderdaad die dubbele betekenis had. Hè? Dat het zowel een aankwarting is voor het bedrijf wat we hebben, als dat het in de Fries zit voor verbinding. Verbinding met jezelf, met die talenten en ook onze persoonlijke verbinding met onze missie, met wat wij mooi vinden om te doen, zeg maar. Hey, Arjen en Roelof! Grote succes met het nieuwe seizoen! Terug naar de studio! Hoi! Leuk. Nou, bijzonder aardig. Ik zou zeggen, proost, mijn Reerdewien, want spek mat zwemmen. Morgen zullen we trouwens naar basiskwallen het Bient in Weensum. Ja, het zal jou het net ontgaan wezen, de boerenacties in Brussel. Ja, Wieberen, daar werken bij LTO. Er komt op een heel soort plaatsen. Begrijpt u de frustratie van de boeren? Ik kan me daar van alles bij indenken, inderdaad, ja. Want? En met name voor bargenboeren. Die leven al een jaar of 5 dat ze producten leveren die ze eigenlijk de kosten net voor we om krijgen. Nee, dus vooral de pine zit vooral bij de bargenboeren, zoals? Het meer als bij melkveehouders op dit moment, in ieder geval in Nederland dan. Hè? Maar in de rest van Europa is het heel verschillend. Het is maar kijk waar je zit en hoeveel effect je van de Russische handelsboycott gaan hebben. Maar er zijn een soort boeren die kennen de kost net verdienen, al lang niet meer. Nee, en rijdt ze, maar eigenlijk aan de andere kant kun je zeggen, waar die boeren hebben altijd wat te zeuren. Ja, een boer zeurt altijd, vind ik. Ja, een boer die net zeurt is de te duur, of het voer is te duur, of het rijnt, of dingen, maar een boer, ja, het jet een beetje bij een boer. Het jet er een beetje van bij. tevoren nemen ze, als een boer net zeurt, nou ja. Dan weet ik wat aan de hand. Hè? Ja. Maar dat wordt positief uitvat, hè? Want dan denk ik dat ik alleen maar vind dat boeren zeuren. Nee, precies. Trouwens, doe er nog wat wien bij, want die wien is op. We hadden trouwens een live verbinding met Europarlementariër Jan Huytema in Straatsburg. Huytema, jou bent vanzelfs van de boeren de hoop in bange dagen. U is jinnige Fries in het Europees Parlement. En jou had van de morgen ook in Brussel West, hè? Hoe wie het, hè? Nou, het begon vrij rustig, maar op een gegeven moment merkte je wel dat er spanning weer. En nou gaat het wel los. Het is aardig grimmig nou in Brussel. Het is chaos. En ik vind dat de Europese Unie een grote chaos is. Want elke lidstaat die beslist voor hemzelf. Er is net meer één gelijk speelveld. En dat vind ik wel heel zorgelijk. Ja, maar ken je die chaos die er nou dus ontzit in Brussel? Kun je dat een beetje omschrijven? Wat is er dan bij vuur en alles? Wat is er onder hoorn? Ja, ik bedenk eerst als je een soort boeren en een hoop trekkers hoe daar mee zetten, dan heb je wel een beeld bij. Dat ontploft op een gegeven moment. Ja, wat nevens de boeren, is er sprake van een crisis. Wat vind jou? Is er echt sprake van een crisis? Nou, wat ik eerst zei is wel van, kijk wat Wieberen zei. Dat je echt samen met een nieuwe lidstaat en een nieuwe sector. Ik denk zeker in Nederland dat het vooral voor de bargenhouders het heel moeilijk is de laatste 4 jaar. Maar wat vooral de melkveehouders van Noord-Land nou in Brussel doen, is denk ik net echt een reclame voor de boer. Ik denk dat voor de melkveehouderij, zeker in de toekomst, het wel rooskleurig uitziet. Op dit moment kun je misschien de rekening net betalen. Maar voor de lange termijn zul ik het nog wel goed in. Ja, maar een groot probleem is echt de fosfaatwet, hè? Nou ja, dat is het, denk ik. Ik vind daar zul ik me voor inzetten. Je zult dat voor de bargenhouders dat die een heel hege of meer wet en regeljouwing hebben bovenop Europese wet en regeljouwing. Dus ze hebben wel een kostprijs die misschien wel haast 20 cent hoger is dan de collega's in het buitenland. Dat kan natuurlijk net. Elke boer moet gewoon dezelfde kansen hebben in Europa. En voor de melkveehouderij, en ik trouwens voor de bargenhouderij, vind ik dat in Europa ik wil de bezem terug wet en regeljouwing kiezen. En dan heb ik het inderdaad door de mestwetjouwing. Het is nou altijd zo dat een boer yield betalen moet als ze mest uitvoeren moeten. En yield betalen moeten natuurlijk om kunstmest aan te voeren. En dat is natuurlijk heel stomzinnig, want wij kunnen gewoon van die dierlijke mest die we hebben, kunnen we kunstmest maken. Dus ik denk 1 en 1 is 2 en het is ook nog beter voor het milieu. Kijk aan. Ja, Huytema, Tierentank vanuit Straatsburg van jouw reactie. Even waarom hier jongens aan tafel. Wieberen, Huytema zei het eigenlijk, het echte probleem is misschien wel die fosfaatwet. Ja, dit is voor melkveehouders. Dit ben dit soort nijweeën van het afschaffen van het quotum.
voor de Nederlandse melkveehouders is er alweer een nieuwe quotum, zoals ze kennen, een nieuwe begrenzing en die zit in de fosfaatwet. Ja. Ja, een van de mensen thuis, wat houdt dat eigenlijk weer in voor de boeren, de fosfaatwet? Nou, eigenlijk heel plat zijn het melkquotum, wie zei, dan moest net meer melk produceren als die melkquotum. Een fosfaatquotum is dan moest net meer stront produceren als zou vallen. En landelijk moet er net meer stront komen. En daar is een fosfaatquotum voor. Een soort donkplafond eigenlijk. Ja, Ze mogen gewoon net meer produceren. Ja, dat klopt. Ja, hey, en die fosfaatvet, is dat dan echt een echt groot probleem? Ik bedoel, eerst wie het molkquotum eruit, dat wie een soort van hosanna eigenlijk bij de meeste boeren. Ze dachten van, we willen meer produceren. Zeggen ze dit dan net onkomen, die fosfaatwet? Nou ja, iedereen zegt het voor de sector wel onkomen, maar voor zijn eigen bedrijf denk ik net zo bot. Dus voor jezelf grote kansen als je van dat het quotum er eindelijk oud is, ken ik dwaan wat ik misschien jij ik wel woe, maar net mocht. Dat ging ik dan nou realiseren en nu blijkt dat de begrenzing eigenlijk van de volgende quoteringen er ook al luidt. En een gewoon bedrijf hebben er aardig op voorsorteren, die hebben hun bedrijf uitbreiden. Ik voor de komende 20 of 30 hier. Ja, en dat moet of heel geleidelijk groeien of die hebben nog de verkeerde investeringen die. Ja, maar goed. Ik bedoel, ja, sorry, hè, maar het is een beetje het risico van het vak. Hè. Ik bedoel, ik heb een bedrijf en we hebben een beetje moeilijker tijd hoor. En ben alle dingen, we kunnen het ontslagrecht, we kunnen oorlijk hebben door haar, maar ik bedoel, wij moesten zeker redden. Dus maar uppatee, normaal maar omheen en maar aan de slag. En dat zo'n de boeren eigenlijk ook wel, Marten, zei ze. Nou ja, ik vind het wat grimmig. Maar vuur en sassport en alles dichtzetten maar trekkers. Je zou maar in Brussel wijnen daar. Ja. Hè, wat een gedonder. Daar krijg je toch een beetje een negatief beeld van. Ja, Raadje zei eigenlijk, maar gewoon de mouwen omheen gedaan. Gewoon opzitten. Upschieten, maar je nog aanpakken. Nou, ik denk dat het was daar in Brussel juist wat oors is. Dat we nou krijgen qua fosfaat in Nederland en dat zijn beperkingen die het inderdaad. Hoeveel Friesen zitten daarbij? Ik heb ze net teld van de maar net voorstellen. Er zijn er geen honderden. Nee. Maar van Dobis doet ook in Den Haag West om te praten met ambtenaren van het ministerie van Landbouw, ook om te praten over die invulling van die nieuwe fosfaatwet. Ja. Want wanneer komt die fosfaat er eigenlijk? Dat is de bedoeling dat dat oren hier van kracht wordt. Oké, en Dobis is echt de dong-expert van Nederland, toch? Ja, dat is dat. Het is net echt een titel, maar het is, nee, het is een dong-expert. Ik vind het wel een mooi titel. Ik vind het mooi. Ja, toch? Wacht, ik neem even een slokje. Dong-expert. Dat ken ik beter op het kaartje. Ik liet het even bezinken. Maar van, wat is er hoe zeggen hoe die nieuwe fosfaatwet? Maar de boeren hadden echt benauwd, maar ze benauwd worden? Nou ja, ze moeten eigenlijk zien van wel uit de grens voor wat mijn bedrijf ken, of wat ik dus ken. En als je dachten van ik kan straks vrij produceren, ja, dan wordt het koud wekker worden. Het is natuurlijk Wassenaardrijtse site van als dingen aankomen, dan moet er maar in bedrijf op inspelen. Ja, en dat is ook wat wij telkens zijn. Hè. Dus heel vaak wordt er vanuit de sector eigenlijk zijn van ja, nou de site oerhiet wat en dat vinden we net goed, dus we gaan protesteren. Dan zie je net het geval, wij zelf ik zijn, we vinden het goed dat deze regels er komen. We zorgen dat ze nodig binnen, want elke boer zelf die probeert voor zichzelf zijn bedrijf groter te maken, maar een oor doet dat ik en mij elkaar wordt het te vallen. Ja. Dus dan moet ik ergens een behinding wezen. Maar boeren die er eigenlijk in het voor net op inspelen, hè, dat is eigenlijk een beetje dom. Maxima zo zei ze, beetje dom. Nou ja, West-Wolf net op inspelen heeft, er is natuurlijk wel, en ik denk dat is twee categorieën boeren, zeg maar melkveehouders met name. Guns die de eerste kei en dan de groen ziekje werd de strand in de ken. Sorry, de dong in de ken. En de bingen die hebben groen genoeg. Die zeggen eigenlijk van dat is voor het milieu beter, dat is voor mijn bedrijfsvoering beter. Dus ik was zo vol mogelijk zelf eigenlijk in handen, genoeg groen en dan de kei. En die boeren die komen nou wel jij erin te knippen, omdat die eigenlijk de kei maar hebben met niet in. En dat is eigenlijk net hoe we vinden dat het moet. Nou, eerst maar de kei en dan maar naar de strandpiet kennen. Dat is eigenlijk net verkeerde volgorde. Dat is de verkeerde volgorde. Dat is de verkeerde volgorde. En die worden nou wel bellen en zat het er nooit uit. Ja. Nou goed, tieren dank voor die verhaal. Het is alweer weer een beetje helderder worden. De boeren die staken in Brussel, maar eigenlijk moeten ze gewoon haar een zwaar maatje om de strand. En Bargeflies is Good Cape. Ja, dat komt voor mij dan wel aardig uit. Nou jongens, lekker eten, Ruitse. Jongens, ontsaf hier. Dit is de allereerste aflevering van Bient van dit nieuwe derde seizoen. Ik zou zeggen, ontmoet. Jongens. Tjoch. Tjoch. En morgen in Bient, een dirigent van de Jouwer, hoe zijn muzikale avonturen in Griekenland.